Moera vanuit Cycletrol. Met dat David zijn elleboog aan de binnenkant brengt, de eerste stap naar ontsnapping, kan ik hier gaan switchen. Wat ik doe, ik blijf in Cycletrol, maar ik stap over zijn hoofd. En ik lok mijn hiel achter zijn achterhoofd. Daardoor kan die moeilijker overeind komen. Die arm die is hier beschikbaar, dus die neem ik mee. Switch de grips en ik pak hem hier weer bij zijn pols. Ik zet mijn been op en ik pak vast. Nog een keer. Hij is in inside position. Ik stap over zijn hoofd. Mijn hoofd is op de mat en ik haak mijn hiel achter zijn achter. Kom omhoog, zet mijn voet op. En ik pak de pols. Geen ruimte tussen zijn onderarm en mijn onderarm. Vanuit hier breng ik zijn arm achter zijn rug. En ga ik roteren richting zijn achterhoofd. Nog één keer. Hij heeft de inside position gewonnen. Ik moet switchen, anders gaat hij terug naar guard. Scoop hem achter zijn hoofd. Hiel erachter. Hoofd op de mat. Zet mijn been op. Hou die arm bij me. Pak zijn pols. Onder hem. Draaien richting zijn achterhoofd.